keuzemodule doen voor squallen. En wij hebben dus gekozen om zwemkampioenschappen te organiseren. Dus we hebben nu zo'n meer dan 140 bijna staan. En we proberen dus zo goed mogelijk om dat in goede baan te leiden. Wat mag je nou doen? Wij gaan nu de mensen even informeren, aankondigen en een beetje de inleiding doen. Oké. Ja. Dus je moet er hun even thuis spreken? Ja. Ben je nou ook zenuwachtig? Een beetje wel. Nou, bij mij valt het nog wel mooi. Welkom bij de schoolzwemkampioenschappen 2011. Wij hebben er als organisatie heel erg veel zin in en jullie hopelijk ook. Iedereen opgelet, opgeblazen, ja! Hoe komt het? Nou ja, goed wel. Ja, ik had wel wat beter verwacht, maar Ja, maar dan is het dik lijst, hè? ja, volgende keer beter. Toch net onderwijs krijg van ik verdrink haast? Nee, maar ik kwam even niet meer op adem. Hoe gaat het? Nou, het gaat nu nog wel goed. Ja? Maar ja, het is wel hectisch, maar ik hoop dat het goed gaat. Dus wat voor cijfer krijg je? Ik weet het niet. Ik hoop een voldoende. Dit is de derde keer dat ik het meemaak. En nog volgens mij was daarvoor ook niks. Maar dit is hartstikke leuk. Ja. En had je nou deze keer vergelijking met de vorige keren? Wat voor cijfer krijgen ze dit hier dan? Weet ik niet. En dat zeg ik zo ook niet voor de televisie. Dat komt later in de nabespreking. Het zou niet eerlijk wezen om nou al te zeggen van, nou het is een 8 of een 9. Nee, dat zeg ik lekker nog niet. Houd even spannend. Een 8 of een jongen dus? Nee. Zo'n? Nee, ik geef geen cijfers. 8 en een heel. We zijn hier niet bemerkt, we gaan niet Hansie klap. Nee, zo werkt dat niet. Voldoende of onvoldoende? Nou, laat ik zeggen, voor wat ik nou zie, ja, heb ik niet een reden tot klagen. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. Wat is hier nou zo mooi hoor? Ja, vrijwijzen en je kan overal komen, makkelijk komen en je bent snel en een voort. Kijk, je het beter op een fiets, je kan wat een grotere afstand afwezen. Ben je hem altijd te jaar op paard? Wij gaan heel vaak te jet op paard en vaak met de buren. De buurman en de buurvrouw die rieden ik. Ik al die rare brommers, dus ik ga ook vaak met z'n fjouwen. En we gaan vaak dus met de club tochten doen. Krijg je hem nog net een houten kont, nog eens een hele dag rijden? Och, dat valt mij, hè. Dat kan wel een hele dag kunnen we wel zitten, hè. Ja, als je dan regelmatig even een auto in en even omstappen en dan in deze 300 kilometer in. It was love at first sight. And being by your side is the only thing on my mind. En Batavus was mijn eerste brommer die ik toen kocht, toen ik 16 jaar was. Dus ja, het meeste sprut met Batavus aan, dus vandaar dat ik hoofdzakelijk al die Batavus nam, maar één mobiletten er nog weer tussen. Jo, wil je wel weer even jong vielen? Ja, echt wel ja. Ja, dat viel ik wel een beetje weg op zo'n brommer. Ja.
ik heb hier dan een workshop voor dames. Blomskikken door weer en dan gaan alle brommers die gaan 12 elkaar naar boeten en gaan weer achter met litse hokje. Maar die reren mij net naar boeten en die mij net in het hokje, die mat in de kamer. Want die reren, dat is een juweeltje en die gaat in de kamer. Dit mag je wel even uitlezen. Ja, nou, ik heb een vlees die kocht. Dat is helemaal een gerestaureerde brommer. Die is allemaal in additionele kleuren overspuiten. Maar die is zo mooi, dus daar ben ik zo zinnig op. Van die brommers die ben ik hartstikke duur om aan te schaffen. Dus vandaar dus, dat er dan zo'n nog wel eens even in de kamer stiert. Want dan kan je jongens net boeten steken.